De beroemdste kastanjeboom ter wereld is omgevallen. Hij stond in Amsterdam voor het raam van Anne Frank, die ernaar keek en erover schreef in haar dagboek. Een paar jaar geleden wilde de gemeente de zieke boom kappen, maar na een boel commotie bleef hij behouden, wel met een hele staalconstructie eromheen. Maar die heeft hem vanmiddag niet overeind kunnen houden. 170 jaar oud is de kastanjeboom van Anne Frank. En nu geknapt als een lucifertje. De gemeente wilde hem 4 jaar geleden zelf al kappen, omdat hij rot is en dus gevaarlijk. Maar dat wisten sympathisanten en omwonenden te voorkomen. Maar nu vond de boom het zelf al welletjes. Anne Frank beschreef de boom in de tuin van het achterhuis in haar dagboeken. Onze kastanjeboom staat van onder tot boven in volle bloei. Hij is vol met bladeren en veel mooier dan verleden jaar. In 2007 was de Anne Frankboom wereldnieuws. De rechter trok de kapvergunning van de gemeente in, omdat met de juiste stutting de boom volgens experts nog zeker 25 jaar mee kon. Bijna een ton kostte de reddingsoperatie. Weggegooid geld, blijkt nu. Drama. Het is gewoon een verschrikking. Wat moet ik ervan zeggen? Hier werk je met z'n allen aan. En je verwacht dat dit 25 tot 50 jaar nog zou kunnen duren. Dit is niet te begrijpen, te vatten. De boom is terechtgekomen in de tuinen van de buren van het Anne Frankhuis, bovenop een prieeltje van dit makelaarskantoor. Wij hoorden in eerste instantie een geluid, ijzer, een soort veer wat knapte. En we zeiden tegen elkaar van, oh jee, de boom valt om. Want we maken natuurlijk vaker een grapje. Op een gegeven moment begon iedereen hier te rennen. Ik was aan mijn werk, ik rende mee. Nou, toen lag hij in de tuin. Hoe de boom met stalen steunconstructie en al kon omvallen is onduidelijk. Het waaide behoorlijk, maar niet extreem. Er zijn geen gewonden gevallen. De Anne Frank Stichting en het Nederlands Instituut voor Oorlogsdocumentatie zijn niet zo rouwig om de overleden boom. Nee, ik heb in de tijd 2007 ook al gezegd, als een boom echt doodziek is, moet je hem uit zijn lijden verlossen. Dan moet je geen allerlei trucjes gaan uithalen om het lijden te verlengen. Voor de bezoekers van het achterhuis is het wel even slikken. Voor het eerst met mijn dochter naar het Anne Frank Museum. En dan hoop je ook nog wel een glimp van die boom op te vangen. Ja, dat is nu wel gelukt, maar op een andere manier. Onderdelen van de Anne Frankboom worden zelfs al aangeboden op Marktplaats. En goed nieuws, een kwekerij heeft 3 jaar geleden uit een takje van de oude boom een nieuwe kastanje laten groeien. En die komt waarschijnlijk op deze plek te staan.